Goedemorgen allemaal. Daar zijn we weer op maandagmorgen. We hebben even deze week geen er was eens, want het pakket hadden we nog niet klaar. Dus dat doen we volgende week maandag weer. Ik ga nu lekker vandaag met jullie een ander kaartje maken. En vandaag staan centraal de nieuwe stempelsetjes die we hebben van Lee Holland. Dat zijn die hele leuke draakjes. Super schattig zijn die. Joyce had er laatst al eentje ingekleurd. Daar heeft ze ook een workshop mee gegeven. En toen had ze het plaatje aan mij gegeven. En toen zei ze, ga jij er een kaartje mee maken? Nou, dat ga ik natuurlijk doen. Ik zal jullie dadelijk eerst alle stempeltjes even laten zien. Voor de dames die later binnengekomen zijn omtrent de tikkiemandjes van deze week. We plakken er weer een weekje aan vast met 15% extra kassakorting voor je tikkiemandje. Dus omschrijf goed wat je graag wilt hebben. Zorgen wij weer dat het in je mandje komt. En ik had me bedacht, ik denk dat we de mandjes tot na het weekend laten staan. Want we hebben vrijdag een grote vintage dag met 30 workshoppers. Zaterdag een grote build-up workshop dag. Dus dan is er bij onze meiden niet zo heel veel tijd om de mandjes te verwerken. Wilden ze ook zeggen dat je nog lekker een paar dagen langer hebt om te vullen. Dus we zullen begin volgende week. Ik denk dan de dinsdag, want op maandag zijn we altijd gesloten. Dan gaan we beginnen met jullie mandjes afwerken. Ik zal dat ook nog wel even op Facebook en in de nieuwsbrief zetten. Zodat jullie weten hoe en wat. Straks maak ik natuurlijk ook nog even de winnaars bekend van de prijsjes van gisteren. Die heb ik hier ook klaar liggen achter me. En dan gaan we voor nu gaan we lekker beginnen. Wil je iets bestellen? Zet het even duidelijk in de reacties. Ik laat jullie eerst die vier leuke stempels zien van Lee Holland. Want die hebben we onlangs ingekocht. €7,99 zijn ze. Kijk, en daar zitten niet alleen stempels in van plaatjes. Maar er zitten ook altijd leuke teksten bij. Dit is de stempel van het draakje met de taart. With love from me to you, sending huge hugs. De tweede is het draakje met het ballonnetje. Best wishes, hello you and have a wonderful day. De derde, dat is het draakje met het cadeautje. Thank you so much and hello and sending hugs zit er weer bij. En de vierde, daar gaan we vandaag mee aan de slag. Het draakje met het bloemetje. En daar zit bij just a note, you are my sunshine on a cloudy day. Oh, die is ook schattig zeg. Be happy and especially for you. Dus je kunt deze vier stempels ook bestellen voor je tikkiemandje. €7,99 zijn ze. Goedemorgen ladies. Allemaal al wakker? Ik was er niet zo vroeg vandaag, toch? Ik heb jullie lekker uit laten slapen. Wat gaan we doen? Ik laat deze al stiekem even zien. Mijn handen jeukten natuurlijk al super lang. Er komt een nieuwe basismal aan van Kraftlab. De Kraftlab release die zal pas vanaf 31 maart in de winkel liggen. Je kunt nu al wel je Kraftlab pre-order ook via de Tikkie bestellen. Gaat natuurlijk alleen geen korting vanaf, want we mogen dat niet aanbieden met korting. En dat gaat dan pas in de week van 31 maart, komt het pas in je mandje. Maar je kan het al wel bestellen als je denkt, nou dan heb ik het maar vast geregeld. Dat kan natuurlijk. Dit is de nieuwe mal, de Nested Rectangles. Dus een nieuwe nesting die met rechthoekjes. De opvolger van de cirkel en de ovaal, hè. €15,99 gaat deze nieuwe kosten. Nou, ik had hem dus al een poosje natuurlijk liggen, maar ik... toen mocht ik er nog niks mee doen. Ik ga eerst het gekleurde plaatje laten zien. Kijk, deze heeft Joyce met Copics gekleurd. Helemaal geweldig. Ik moet zeggen, haar Copic workshops, die lopen echt als een trein. Want we hebben zaterdag weer een nieuwe workshop erop gezet, waarbij ze dat... Gorgeous plaatje gaat kleuren. Dat is dus een workshopje met huid en haren kleuren met Copics. Eén plekje vrij nog. Dus als je daar nog bij wilt zijn, kijk even gauw bij workshops op locatie. Want er was nog maar één plekje vrij. Ze heeft iets nieuws weer gekleurd. Dat brengt ze morgen mee. En die gaan we ook weer als workshop erop zetten. Dat wordt een Copic workshop bloemenkleuren. Dus dat is ook een hele leuke en leerzame workshop. Dan leert ze ook hoe je de bladeren van de bloemen moet kleuren. De blaadjes aan de steel. En ik zal morgen het kleurwerkje laten zien en dan plannen we meteen een datum. Maar deze is mooi, hè? Ook hier zie je dat de kleuren van die schaduw en zo, dat leer je natuurlijk allemaal bij Joyce in de workshop. Ik heb zaterdag ook nog even aangeschoven. Daar ligt ook nog boven. Ga ik jullie ook laten zien. Bij dit plaatje
heb ik het nieuwe paperpadje Bohemian van Studio Light gepakt. Ik denk, die kleurtjes, dat past er eigenlijk wel prima bij. Ook dat mosgroen en zo. Studio Light heeft nieuwe blokken, hè? De blokken zijn, ik weet niet of dat altijd is of dat dit eenmalig is, dat ze een beetje een mix maken, dat durf ik niet te zeggen. Deze blokken zijn 250 gram, dus dat wil zeggen dat het meteen dik kaartpapier is. Kijk, en dan zitten al deze toffe kleuren zitten daarin. Formaatje is A5 en het grappige is, hij is dus even duur als die andere blokjes, die 190 gram zijn. Dus Bohemian 7,99. En daar heb ik dus al even drie laagjes ingestanst van de nieuwe mal met de rectangles. Een beetje rood, een beetje een mosgroene. En dit is gewoon het witte Bella Lulu cardstock. Kijk, die stanst hier dan ook gelijk zo'n leuk stiksteekje mee langs het randje. En dat doen dus al die laagjes van die nieuwe rectangle stans. We gaan een inktachtergrondje maken. Wel een hele eenvoudige deze keer, maar ik wil even nog een leuke tip aan jullie laten zien. Ik heb een bijpassend kleurtje gezocht. Ik kwam er trouwens net achter dat de kleur Grasshopper, dat is mijn favoriete kleur, van Harmony, dat die niet meer leverbaar is. Maar, dus ik neem nu even een beetje een donkerder kleurtje. Dat is de kleur Pine Tree. Kijk, die past hier natuurlijk ook bij. En die past ook weer bij mijn mosgroen van mijn ingekleurde plaatje. Wat gaan we doen? Ik neem even een stukje mallentape bij. Kijk, ik wil dadelijk eigenlijk zo meteen mijn draakje hier opgezet hebben. En dan wil ik hier eigenlijk gewoon een soort randje van groen maken. Dus dan meet je hem zo heel even uit. Ik heb gewoon even een afvalstukje papier genomen, hè. Dus ik pak even een stukje mallentape. Ja, die Bohemian die is mooi, hè, dames. Hele mooie natuurtinten zijn dat. Ik hou zelf ook altijd wel van felle kleurtjes, moet ik zeggen. Maar dit vind ik ook wel tof. Dus ik zet hem hier zomaar eventjes vast. Dan neem ik dus die kleur Pine Tree. Leg ik hem even zo en dan ga ik vanaf mijn afplakpapiertje ga ik hem gewoon eventjes op die manier beinkten. Het is maar dat ik dus onderaan een groen randje krijg, wat aan de bovenkant dus wat donkerder is. En dan licht uitloopt naar beneden toe. Dus ik neem weer die blending tool erbij van Studio Light. Hè. Die stokjes heb ik jullie gisteren laten zien. Studio Light heeft van die ronde kussentjes. Van die ronde kussentjes met een klittenbandje. Dus je kan of met een blending borsteltjes werken of met deze. Ja, dus bestel je nu de mal van Kraftlab, hè, dames. Die komt dus niet deze week in je mandje. Hè. We kunnen hem al wel nu voor je noteren. Maar je krijgt hem dus pas eind maart. Want dat is een pre-order, maar... Je kan hem maar vast besteld hebben, toch? Kijk, dus ik begin te draaien op mijn papiertje. En dan waaier je hem zo naar beneden toe, waaier je hem uit. Ik moet even kijken dat ik er wat beter voor zit. Ja, die Pine Tree is ook wel een mooi kleurtje trouwens. En zo'n soort kleur zit dan net weer niet in die inkten van Studio Light die ik gisteren gebruikte, hè, voor mijn wereldbol. Die zijn weer een beetje feller van kleur. Dit zijn weer een beetje wat natuurlijkere tinten. Dus eigenlijk moet je gewoon alles hebben, dames. Zo, deze gaat eraf. Juliette, ja, Memories is al weken uitverkocht. Heel de collectie van Condoleance van Kraftlab was echt binnen een week of zo was alles overal uitverkocht. Dus die komt ook niet meer, helaas. Kijk, en dan heb ik zo dus een beetje een ondergrondje gemaakt. Hier komt dan straks precies zo mijn draakje op te staan. Kijk, zie je hoe leuk dat is? Maar, ik keek naar dit plaatje en toen dacht ik, dat is een beetje een idee van een parapluutje wat hij vast heeft. Dus ik heb het maskstencil weer eens erbij genomen. Maskstencil van Studio Light met die regendruppeltjes. Vind ik zo'n leuke. En dan gaan we even wat regendruppeltjes op de achtergrond maken. En dan heb ik zo meteen een hele leuke bijpassende tekst. Dat mask stencil met die regendruppeltjes, dames, die is €4,99. Ik zet hem toch voor de zekerheid maar weer eventjes vast met een stukje mallentape.
Zo, dus dan gaan we een beetje raindrops op de achtergrond maken voordat we het, het draakje straks eroverheen gaan plakken. Ik ga wel even kijken waar ik dat mee ga doen, want ik wil eigenlijk een beetje een subtiel kleurtje. Dus ik neem even mijn Harmony of mijn Memento inkt erbij. Want bij Memento zit een hele mooie lichte blauwe bij. En die heet Summer Sky. Want ik wil het niet zo heel erg overheersend, die regendruppels. Het mag een beetje subtiel. Dus daar nemen we even weer een borsteltje erbij. Ik heb een borsteltje wat ik altijd wel voor blauw gebruik. Maar er zat nog een beetje felblauw aan. Er is ook een blending brush cleaner. Hè? Die kennen jullie ook wel. Dan kun je hem onder de kraan gewoon schoonmaken, je blending borsteltjes. Ik vind wel vaak, als je gewoon bijvoorbeeld één borsteltje houdt voor de kleur blauw, dan ik smeer er eigenlijk allemaal een beetje door elkaar heen. Nou, ik wil dus een licht kleurtje blauw. Dus ik neem de Summer Sky van Memento. Ik hoef zomaar een heel subtiel regendruppeltje. Ik denk dat ik het zo al genoeg vind. Kijk, dames, ik vind genoeg. En jullie? Een heel subtiel regendruppeltje. Het is maar een beetje motregen. Het is geen plensbui. Deze ga ik even op elkaar plakken. Mijn basismal, mijn nieuwe van Kraftlab. Geniet er nog maar even van, dames, want die gaat weer tot in een treuren voorbij komen, ben ik bang. Maar dit mask met die regendruppeltjes is sowieso een hele leuke. Als je bijvoorbeeld, Marianne heeft ook zo'n leuk stansmalletje van Marleen van zo'n parapluutje. Daar kun je dit natuurlijk ook bij gebruiken. Ik ga wel deze hier zo meteen even opzetten. En dan ga ik jullie zo laten zien welke tekststempel dat ik erbij bedacht had. Maureen, kijk eventjes goed wat je wilt bestellen. Want er staat iets wat denk ik niet helemaal compleet is. Het is iets van Dutch Doobadoo wat je bedoelt, maar kijk hoe leuk met dat regenachtergrondje, hè? Dus dit mask stencil is van Studio Light, hè? 4,99. Nou, ik dacht gisteren, kijk, we hebben in deze set van Kraftlab hebben we een hele leuke tekst. When it rains, look for rainbows. Die ga ik erop stempelen. Dan leg ik dus even mijn kaartje onder de stempelhulp. Want ik wil natuurlijk een mooie scherpe afdruk maken met mijn tekst. Zet ik het even vast met de magneetjes. Alles wat je shopt, shop je met 15% extra tikkie korting. En dames, dus als je denkt, nou, ik wil eigenlijk al heel lang bijvoorbeeld zo'n stempelhulp, profiteer dan van die korting. Hij is €25,99. En dat gaat dus ook lekker je 10% of je 15% tikkie korting gaat er vanaf. Kijk, even passen. Kijk nou hoe leuk dat die wordt met die druppels. When it rains, look for rainbows. Deze stempelset van Kraftlab, die heet Unicorns en Glitter. Sending you wishes for rainbows and unicorns kind of day. When it's dark, look for stars. Dat is ook leuk, hè? Als je een sterretjes achtergrondje maakt met een mask stencil. Wishing you a magical day, believe in yourself. Kijk, dus daarom had ik hem boven een beetje zacht uit laten lopen, mijn druppeltjes. Want ik denk, ik wil hier gewoon nog even een tekst overheen stempelen. Zorg ik dat die recht ligt. Zo. Ik stempel met de zwarte VersaFine. Jullie worden misschien gek van al die inkten door elkaar. Mijn stempelhulp is inderdaad altijd schoon, Juliette. Want ik leg aan de onderkant altijd een papiertje. Want anders zit je constant op je stempelhulp te stempelen. En dat vind ik zonde. Scherpe afdrukken van teksten, die maak ik weer met de VersaFine inkt. Die vind ik zelf de mooiste afdrukken maken.
We hebben deze kleine minis. Er zijn 10 verschillende kleuren. En ik heb voor jullie ook een compleet blikje. Dat is afgeprijsd en dat is een aanbieding met 15% ook al. De combi-deal, het blikje met de 10 kleurtjes Versafine. Maar we nemen nu natuurlijk gewoon de zwarte. Die hebben we eventueel ook los. When it rains, look for rainbows. Nou, ik zou er eigenlijk ook nog een regenboog achter hebben kunnen doen. Kijk nou hoe leuk met die tekst, met die druppeltjes erbij. Heel simpel kaartje is het weer. Ik hou tegenwoordig van de clean en simpel kaartjes, dat weten jullie. Dus deze doe ik met een beetje kit gaan we die aanbrengen. Ja, dus de sample is het draakje met de bloem. En die kost €7,99. Maar daar krijg je dus ook andere leuke teksten bij. Die ga ik nu natuurlijk, die heb ik nu niet gebruikt, maar dat kan wel. Daar zit ook nog bij Just a Note. You are my sunshine on a cloudy day. Die vind ik ook echt zo leuk. Be happy and especially for you. Dus dat is de stempel met het draakje met de bloem. Nee, de houten kastjes zijn nog niet leverbaar. Daar hebben ze zich een beetje in verslikt, Birgit. Het is een beetje een enorm succes. Dus ze zijn als een gek aan het bijproduceren bij Pronti. Wordt dus wel in Nederland gemaakt, gelukkig. Maar ze konden echt niet aan de vraag voldoen. Dus daar moeten we nog eventjes op wachten. Ik heb het plaatje, kijk, zie je? Heb ik er nu opgezet met een beetje 3D-kit. Dan krijg je zo'n 3D-effect. En dat doe ik met de 3D-kit van Collal. Die zal ik jullie even laten zien. Stinkt niet. Hij is redelijk geurloos. Er zit een spuitje bij als je die koopt in een doosje. En die is €6,99. Dan laat ik nog even die basismal zien. Want die is echt wel, wel tof. Hè? Dat is onze nieuwste van Craftlab. Die komt dus pas eind maart uit. De 31ste, maar je mag hem al bestellen nu voor je tikkiemandje. Die is niet met 15% korting. En die gaat dan ook natuurlijk niet deze week mee. Maar dit was mijn ideetje wat ik jullie vandaag weer wilde laten zien. Ik ga nog even de winkel in, want daar heb ik ook mijn kaartje van gisteren. Mijn tropical kaartje staat daar ook nog. Ik had het nog eventjes voor jullie gevraagd. We kunnen nog een paar tekenmalletjes van die wereldbol kunnen we krijgen. Dus die staat niet meer in onze webshop, maar die kun je wel gewoon bestellen. €4,99 is de tekenmal van de wereldbol. En daar heb ik natuurlijk het papier bij gebruikt. Het nieuwe papier zomer in je bol. En die is van Bella Lulu. €5,99 kost die. Allemaal van die tropische, gezellige, warme plaatjes zijn dat. En ik heb daarbij ook de palmboompjes van Elizabeth Craft gebruikt. Liet ik jullie gisteren al zien. Hè? Ik denk, die vind ik heel leuk bij deze nieuwe papierset. En die palmboompjes van ECD, die zijn €13,99. Nou, we hebben nog een paar setjes over van die Kit Stencil Party. Die is afgeprijsd van €27,99 voor €16,99. Dat zijn de laatste sets. 2 vellen met stickertjes. Even het stiekje eraf doen. Kijk, 2 vellen met stickers. En dan heb je 4 verschillende mask stencils. Dus dat zijn de laatste paar setjes die ik heb. Die kunnen ook nog mee in je mandje. Het script en dan het mask stencil met de dots. Dit is trouwens de stempel die ik gisteren erbij heb gebruikt. Hè? Hallo zonnetje. Dat is deze nieuwste van Studio Light. €6,99 kost die. Die is ook leuk. Hè? Kom, laten we de bloemetjes buiten zetten. En die is er trouwens ook in het Engels. Dan heet die Sunshine, als je liever Engelse tekst hebt. Oh, hier zit die ook in. You are my sunshine on a cloudy day. Die zat net in die stempel met het bloemetje zat die ook in. That was so kind of you. Hello sunshine for all your love. Wishing you a day full of flowers. Dus we hebben hem in het Nederlands en in het Engels. Dus, nou, ik laat de reacties weer lekker openstaan. Wil je wat bestellen, gooi het er maar gewoon in. En dan ben ik er vanmiddag weer om 1:30. Wat ook nog heel tof is om te vertellen. Morgen is Nathalie weer heel de dag hier.
Dus morgen gaan we echt een tikkie marathon doen met alles van Elizabeth Craft. Nathalie neemt alles mee wat ze de laatste tijd gemaakt heeft. Met Nathalie beginnen we vanaf 1 uur morgenmiddag. Maar ik ben er zelf natuurlijk morgenochtend sowieso ook om 9 uur weer. Dus vanmiddag 1:30 zie ik jullie graag weer. Tot dan! Doeg!